Nou, normaal ben ik nou een gymles Jan eigenlijk. En naast gymles doen wij dan een heel soort andere dingen met jeugd, jongeren van de basisscholen. En daar maar denken een motorisch remedial teaching of een weerbaarheidstraining of bij jou bijvoorbeeld tijdens pleinactiviteiten dingen boeten door. Ja, eigenlijk een heel soort dingen op basisscholen. Daar ben we nou mee bewandeld, maar die ben al je dicht. We zetten in elk geval voor die basisscholen ben elke dag 2 dingen op onze Facebookpagina. Met dingen bedoel ik dan bewegingsactiviteiten, want ja, wie wil ze toch wel graag in beweging gaan. Dat zijn vaak filmpjes die we zelf maken. Of energizers, bewegingstussendoortjes ben dat. Of een wandeling van boeten door. Van alles eigenlijk. Dat is zodat we de band van u thuis nog in beweging proberen te krijgen. Maar eigenlijk zijn wij ook een heel soort bezig met doelgroepen als nieuwkomers, ouderen, jongeren die in een bepaalde doelgroep vallen met bepaalde problemen. En ja, uw gebied is heel groot, like het thema bij horen. Blijf zo volle mogelijk thuis, maar geen af en toe krijg even een liedstickje erin als net zo'n hele grote tuin haast, dan mag dat nog boeten door. Uiteraard alleen nog of Maxima zien beiden. En op uw Facebook is een protte, van die band een protte inspiraties om leuke activiteiten te doen. We hebben geen stilzitten god, like het samen zeggen. En ja, je wil wat. Dus wij bedenken wel wat.